Goeie. Hallo? Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja, kom binnen. Oh, nou dat ging wel heel dat snel. is beter. Dat is, anders gaat de deur zo lang open. Oh ja. Het is niet zo warm. Ja. Oeh ja, heerlijk. Ja, dat daarom. Ja. Hey, Hoi, ja, en de vraag is altijd, wat hing het bij jou op de bank? een schilderij van, ja, aaploopmies. Oké. Lekker ouderwets, hè? Ja. Maar, wat heb je hier, een hondenzwembad? Ja. Maar hoe ben je er zo bij gekomen om een hondenzwembad te beginnen? Dan moet je zelf een witte golden retriever hebben die het liefst in de modder ligt. Oh ja. Ja, en ik had toen een baan, maar die beviel niet goed. Dus toen wou ik graag voor mezelf beginnen. Nou ja, van het een komt het ander. Nou, deze weet wat zwemmen is, hè? Nou. Maar dit is dus goed voor de hond? Ja, de spieren worden allemaal getraind. Het water is ongeveer 27 graden, dus de spieren zijn ook direct gelijk warm. En dit is de enige waarbij een hond de rugspieren hoeft te gebruiken. Als een hond loopt, gebruiken de rugspieren niet. En hier worden ook de rugspieren nog getraind. Jongen. Ja, mooi hè? Ja. Ja, het is prachtig werk ook. Ja, hè? Ja. Ja, want jou bent op hier een hondenbadmeester. Ja. Badjuf. Wat juf. Ja. Dat hier ik dat toch toen je op een basisschool zit. Nee, niet echt. Nee. Nee, had ik toen nog niet bedacht. Nee. Nee, ik doe het nou bijna 21 jaar. Ja, hè? Ja. Dus, moet het nu ondertussen wel kunnen, denk ik. Ja, wat leuk. En dat een hond wel eens een bommetje? Ja, sommigen wel. Ja? Vanaf de trap, heb ik een, ja. 4 poten, heb ik een. Maar dat doet Lieke niet. Lieke is wat rustiger.